En Siljoets hebben de burcht even een beetje. Dus krijgt hoe nieuw. Wij zal hekel aan pubers dan, hè, onder de doos. Die bloemen staan in die bloemendozen. Daar gaan we. Ze shut af het bleek. Dit is weer goed zuinig op het spel. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. Goedemorgen. Nog steeds vanuit Praag. En Siljoets hebben de burcht even een beetje. Dus krijgt hoe nieuw. Mijn broer die is zit in het vliegtuig. Oh nee, die maakt aan zijn boorden. En die zal naar Houston. Nou, wij doen eerst even een bakje. En dan gaan we eraan op fietswerk uit. De regering die is te douchen. Dus die zal eraan zo komen. Nou, ik heb ontbijten. En dat komt zo, ik heb iets met kleren hoor. Zust? Wij zal hekel aan pubers dan, hè, onder de doos. Die bloemen staan in die bloemendozen. Nou, op een gegeven moment komt hem. Nou, ik weet niet hoe het heet. In het Nederlands. Ben je al klaar? Ja, in het Nederlands. Ben je al klaar? Ik ben me nu aan het aankleden. Nou, dat wordt echt nog een kwartier. Nou. Het lijkt het wordt wel wat mooier was juster. Trouwens, juster in de stad biedt prachtig mooi weer in Praag. Maar juster middag hebben we nog een flinke bui gewoon. Nou, we staan natuurlijk helemaal vrij. Of vrij, we staan op een camping. We staan helemaal net vrij. Maar de mooie klonjenbak die maakt echt even leeg. Hè? En die broek wordt toch jongensvol. Dus die zou eerst eens even legen. Zo, dan kunnen die reactie even afwassen. Taken een beetje verdelen. Hè? Zo, dat kent goed. Morgen. Zo, dan gaan we nog een paar Friese boeren. Kom maar boven Fransje, het waar is. Nou, zal deze meneer even leggen.
en schoon is je kunstgebied. Ja, op een fiets naar de stad. Nou, dat is hier een uitdaging, hè? Want we fietsen hier midden door het drukke verkeer. De vrachtauto's die gaan links en rechts om ons heen. Het rijdt links en rechts om ons heen. Daar gaan we. Na 300 meter, ga linksaf. Ga linksaf naar Radkanske Namesti en ga dan rechtdoor naar het plein. Uiteraard. Oh ja. Ze short al wat bleek. Ik weet net dat ze het wel leuk vindt. Stap af en ga rechtdoor naar het plein en dan ben je bij je bestemming. Ja. Nou, de routeplanner zei stap af, dus dan doen we hem.
Dieter had kaarten gekocht. Zo kunnen we even in de burcht zien. Nou ja, even. Het is een flink complex, hè? Gelukkig is het mooi waar, want we staan wel even in de regen. Achterom sluiten. Als we hier binnenkomen, dan blijkt dat ze hier met de restauratie van het Wargel bezig zijn. Zo, je zou hem de piepen nog lezen. Ik ben al je vanuit. Zet je naar je piep in het Wargel, die lijn daar op de grond. Maar daar zit een mondje. En wat hij daar bedient had, weet ik niet, maar die is daar met die piepen bezig. En ze bent stijgerboom.
Bescheiden loodje. Ja. elke bouw vernield. Ja, Ja, dat is jammer. Die tekst op zo'n mooi gebouw. je hebt wel koffie drinken. Dat is Ja, dat kan. Ja. een mooi appeltaart, Ja. eventueel. Dit is de basiliek. Deze week goed zuinig op het spul. Je had een oordakje boven.
Nou, we hadden stijl op bezoen. De burcht is het eigenlijk, hè. Dus de laatste foto's maak je dan een keer weer op een fiets. Maar zeker de moeite waard. Nou, inderdaad. We pakken de fiets weer en we gaan weer op naar Knauske. Maar dat krijgt even tijd van Nijsko. Ja, en dan de orendeis gaan we toch echt weer op paard. We verlaten Praag en gaan op paard naar uw volgende bestemming. Ja, een bij de Lidl. We staan nog ergens in Tsjechië, maar onderwijs naar Oostenrijk. En dit moet nog een mooie stadje wezen, dus die beziek je eerst. En ja, de planning is dan dat we het is nog trouwens in januari, dat we nog eens 4 of zo, dan zijn we waarschijnlijk in Linz ergens wezen. Dat moet dan in Oostenrijk liggen. Nou, we zullen wel voorlopig eerst even wachten op de directrice, want die is een boodschap. Laters. Nou, dat mooie stadje, dat show hem de volgende keer. Of ja, misschien show hem dat de volgende keer wel net. Want dat stadje komen we net in. Maar dat is in de volgende vlog. Hey, ben je er dan ook weer? Dan gaan we weer op paard. En hopen we dat Jim er natuurlijk ook weer bij binnen. Dus Knauske is gelukkig wetterdicht, want we rijden ze wat van de dik af. Vond je hem deze vlog nou leuk? Doe dan even een toenke. En ben je nog geen abonnee? Word dan even een abonnee. Het is gratis. Tot de volgende, want dan zijn we weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We halen alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. I'm out of here.